Ik had er al zodanig delt zetten dat we precies weten wat we die gelijke delt zetten maar. Dus dat is, en dan nemen we dat ik dan meestal niet met een naam. Daar wie we baas, maar daar douwe Keizer. En dat is het spul van Jelle Dijkstra erin. Ja. Nou, dit is het spul van Sjoerd. Dan hebben we hier het Bradengoord nog. Het wat duurdere spul. Juist. En een boek. En de eerste wijn wat nog vult? De eerste wijn wordt nog vult, ja. Je bent altijd de eerste denk ik. Wij zijn de eerste. De futters. Ja. Nou, en dan komt er nog direct wel het binnen, dus dat mag ik nog maar even nice hebben, dat is echt mooi spul. Juist. Anders is het zo. Ik verkeer met, halen en wegbrengen. Ja, halen en wegbrengen doe ik, anders doe ik niet. Hè. Maar dan het spierenwerk. Ja, het spierenwerk. Dus er is koffie. De waar zetten dat? Ja. Ja, zo. En molken graag. Heel goed. Zoeken, ja, zoeken. Ja, maar ik erboven natuurlijk. Beurs. Waar koffie, want jullie helemaal mee. Doe. Veel bij, man.
Ja. Ik ga nog even daar. Ik ben in de fietsen begonnen, maar dat had met spaken te maken, gewoon, denk ik. En sindsdien ben ik hier. Valt nog steeds. Het bevalt nog steeds, ja. Het waar is goed, dus Het waar is goed. de handel is het. Het is nog mooie temperatuur om kleer te zetten. Ja. Nou, succes joh. Ja, hetzelfde. Al 25 jaar, jongen. Ja. Hier iets spier. Ja, 24 hier elektrisch al. Ja. En ik ben inmiddels gepromoveerd tot coördinator. Dit hier voor het eerst, ja. Ja, coördinator elektrische apparaten zonder een met snoer ook. Ja. Weet je wat het leuke is? Als je nieuwe apparatuur, dat is eerst bij de video's, splinternaaie video's. En dan hier zo'n nacht later krijgen wij de eerste video's. Computers precies hetzelfde. Nou, dat is wel hartstikke leuk hoor. Just wat nice, DVD's, daar wachten we nog op. Die komen nog hartstikke. Dat zal ik hartstikke. Ja, die komen hartstikke. Zit er nog wat mooie handel bij voor ons? Ik hoop het al. Je hoort als je dit, hè? Ja. Zo zijn alles erbij, jongen. Nou, is net wat? Ja, het is vragen, joh. Bij de sfeer liggen. Ik heb er even zwaar, dus dat ik door. Ja, wel. Wel. Je doet altijd zo rap. Nou, dus van weer, deze keer is het bijzonder. Oh, dat is. Nee hoor. Ja, weer, want dan ben we hier nou een uur al bewaaien en nu is het nog maar een kwartier voor het zien. Dit is hier met twee, Jan. Dit is iets van de doos. Ja, we hebben alles, hè. Van het evangelie tot seks. Je kunt eraan net bedenken wat het Je hebt de specialiteit, de elektronica. Ja. Maar ik heb je peer hier inwerkje maken, Joris. Ja, dat is speciaal. In het degelijk wordt, maar op een gegeven moment dan mooi tot een stap nooit elektrisch mooi. Dat is toch een stap van Dat is, dat zal mij dat maar uitlezen. Hè? Wat is nou de kracht van zo'n rommelwerk? Nou, het is altijd weer drop en er wordt altijd weer proteïne bent. Nou, binnen meesten denk ik. Hè? Ja. Nou, is dit jouw 24e rommelmarkt? Nou, ik ga net alle 24 keer maar doen, maar het roegste, Het scheelt net alles. ga ik er wel bij. Zeg. En is dit de specialiteit waar je altijd mee bezig was? Dit is ons verste hoekje. Ja. Wij hopen dat we er weer flink wat geld uitslaan. Dan gaat het te slaat om. De handel in de Ja. Ik heb van collega's gehoord dat er nog wat kwart is. Klopt. Hebben de band toevallig geworden? De band leest het. Ze broeken het in hier en dan leveren ze het weer in. En dan kunnen wij het heel tijd wegverkepen. Dus er komt een vermogen binnen van die bedlet. Ja, dat is een goede zaak. Dan ligt het de handel wat is hier of is het valt het Volgens mij wordt het een top hier. We hebben erop baseren. Nou, omdat het 25 hier is en dan hij zei iets van dit moet gewoon een top hier worden. En de euro, hè? Ja. Nee. Lassen ze even zien. Oh, is dat geweldig. Dat is dan mooi. Zullen wij dan dit bombarderen als het Ja, kom maar proefstukje hier, van ja. een We hebben collectie? al wat even dat is altijd aardig. Ja. We hebben al wat even dat.
Ja, dat krijgt een prominente plaats. Ja. Ja. Alles een beetje rugspieker. Juist. Denk je dat ook? Er is nogal wat rug te spiekeren. Nou, dat valt nog wel mooi, hè? Ja. Een mooi spul. Mooi. We moeten maar zien wat het opbrengt. Zo. En wat het omrekenen, in euro's nou. Dat Dat is is, voor de meesten misschien wel een probleem. nou nee, we rekenen gewoon 1 of 2. Dan Maar komt je het er wat meer van horen. dan komt het nog een klerik. Ja. Succes, joh. Ja, bedankt. Ja, hier zit, het valt wel op dat de handmaaiers dit jaar toch wat minder worden. Ja. Mensen worden wat luier blijkbaar. We moeten de prijzen nog opraden. Het is in euro's, is dat een Ja, probleem? 1 of, euro's, 1 euro's. Ja, dat is Dat een doen we. probleem hoor. Ja, daar ben je er net op. Nee, daar moeten we nog even op ons op instellen. Ja. Nou, en het chauffeurwerk van het omhelden. Oh, dat is ook geweldig. Is toch echt een Ja. specialiteit? Hè? Ja, dan zit je op een prachtige trekker van Douwe Zwierstra. Ja. En dat functioneert allemaal, alle lichten branden altijd. Dat is vrij uniek hoor, dat zo'n trekker die zo compleet is. Wat is het merk Frans? McCormick, hoe heet zo'n ding? Duitse dit, een Cormick, ja. McCormick, hè ja. Nee, uniek. In ieder geval een succes, joh, de meubels en Ja, verkoop. meubels het meestal het meeste hoor. De rest doet ook mee, maar hier gaat echt de grote klappers. En dat is het pronkstik. Een pronkstik die zijn haast niet aan te slepen. Dat is zo veel. Is er iets wat eruit spreekt? Ja, het echte mooie spul, dat gaat naar de wagen. Ja, ze hebben de pronkstikjes dan hebben Maar als je nou dat ronde tafeltje ziet met die gesneden poten, Ja. dat is toch uniek? Nou, dat is toch... En een stukje rotan onderin, Ja. gevlochten. Dat zijn dan wel de mooiste dingen. Dat zijn prachtdingen. Deze leveren een hoop geld op hoor. Nou, dan heb je al dit spul. We hebben prachtige stoelen, leuningstoelen. We hebben gewone clubjes, Ja. banken, hele bankstellen, inclusief tafel, kasten. Nou ja, wat hebben we net een keer? Ja, nee, hè? Hier, tipmachine. Even een tippositie. Hè? Ja. Als kwam een Zuiderwinkel. De voorganger van de computer. Als hè? kwam een Zuiderwinkel. Ja. Nou, ik wens je een grote succes. Ah, fijn. Nou, bedankt dan. Oké. Ik denk het wel gelijk aan jullie, hè? Dat denk ik ook. Goedemiddag, dames en heren. Welkom op onze 25e rommelmarkt ten behoeve van het onderhoud van onze butler. Het loopt tegen ene dat ik wel maar starten met de verkoop, dan iedereen staat er trap op en op. Dus ik zou zeggen, los! Dat is waar, hè? Ja. Kom, snel pakken. Els rond. Anderhalf euro. Mag je allemaal gun? €2,5. Wat zei je? Ik denk dat je nieuw. Het is echt €2. Anderhalf. €1. Neem je mee. Maar dat hebben we niet, dat afblijven. Oh, van die jongens. Ja, dank je.
toch niet? Oh nee, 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 man. Nee. Maar het enige wat ik helemaal omgekeerd, want zo is dat gelachje. Jongens, wil je wat drinken? Nee, ben ik heel wacht even weer op geld. Oké. 10 euro. Ik ga er weer een noorbal op. Dus, daar happen. Wie het met de handel? Ik heb perfect. Ja hoor? Ja. Het in het begin wel eens wat maal gegaan, maar het gaat nog wat gelijkmatiger. Maar we zitten met de euro's in, maar daar zal iedereen wel mee zitten. Wat even omrekenen. Ja, ik heb wel prima. De red is er wel mooi. En nooit domme wat te noemen. Succes jullie. Ja, dat doen we. Ja. Alsjeblieft. En bedankt. Succes ermee. Hoop je ook nog. Het is heel mooi, hè? Je zit als het mooi in de was hebt, en die kringen er ook weer uit. Aan die zijkant. Wat moet je daarvoor gebruiken? €1. Nee, 202. Ja. Zit met aardappels, hè? Ja. Ja. Nou, die doen er wel elke keer om, maar... Ja, maar dat is bij. Maar zij is wel mooi oprom. Ja, en ze zijn er al saus. En ze zijn er al saus. Nee, dat is wel leuk voor bij. Ik zit er maar zitten. Ja. Ja, dat heb je al praten, hè? Dus ja, ik zet het even bij wat uten, maar op een lijn en als ze dan even schillen, dan mag ik even vragen dat er iemand saai is. Beste mensen, we beginnen met het omroepspel. We gaan een hele grote, dus het fysiek is beet maar vlat, want anders komen we er net eerst terug in. Nou, ik vraag hier €3 voor. Wie kan hier €3 voor Jan? €3 wordt bijen, €3 wordt daar bijen. Jo, fjouwer mevrouw, €4 wordt bijen. €4, €4 wordt bijen. €4 wordt bijen. Wie bijen als €4? Eenmaal, andermaal, €4 verkocht. Zit dan wie oh, daar we erin. €2 wordt bijen. Bijen is €2, €3 wordt bijen. €3 wordt bijen, €4 wordt bijen. €4 derde. €4. Wie meer is €4? €6, €6 wordt bijen. €6, €8 is €9, eenmaal. Andermaal, €22 voor jou. Ah, zie je? Hé, ik. In de lijst. Juist. Ja. Nou ja, zet maar op zolder, zou ik zeggen. Maar enfin, dat er tekst staat. De lijst is in elk geval de moeite waard. Een hele aparte, antieke, oude lijst. En die zet ik in op €5.
€9 hiervoor, eenmaal, andermaal. Verkocht u, alsjeblieft. Dit is Grieks. Mag ik er eerlijk bij zeggen, dit zijn Griekse tegels. Het is natuurlijk nee, maar wel mooi. En ik vreeg je €3. Waar kan je €3 voor Jan? Nee, meer erin die is in die €2 Jan wel. Nou, dan begin ik bij Ian, waar kan er €1 voor Jan? Ja. Nou, dan kom ik op terug. Nee, je weet de handen net. Maar dan vreeg ik, nee, zeg ik je net. Nee, we doen al 25 jaar oud. We vregen, jong ben, krijg je nou voor €1 als je hier al jullie gevoel bent dat het op dit moment ik. Waar kan meer als €1 Jan? Nee, zo nou. Oh, dat is €2. Ja. Had je maar volhouden, €2. €2. Waar meer is €2? Eenmaal. Andermaal, verder liefhebben. Heb je kijkt staan, die verkeer met de maat voortwerken. Hier, €120. €124. €124. Eenmaal. Andermaal. €130. €130. €134. €134. €134 erachter. Eenmaal. €134. Andermaal. Verkocht door jou. Wie nou gaan, dan ga je in die poeden. Eenmaal. Andermaal. Verkocht erachter. Goed. Zet er Zonde. Hier nog maar een keer bij. Eenmaal. Andermaal. En dan staan we voor €15. Ja, hartstikke mooi hè. Ik ben super tevreden. 16 wordt erbij. Eenmaal. 18 wordt erbij. 20 wordt erbij. 20 wordt erbij. Eenmaal. Andermaal. Jilles, ze bij bedrijf. Nou mensen, dit weet. Ik geloof net dat we wat vergeten hebben. Het is dik van waar je hem hebt best bij en we zijn tegen tevreden. Bedankt. Op de merken nog van alles en alles te keertje. Je kan bij Noorden vol krijgen van een paar centen en dan kan je zelf wel iets rommelmerkje beginnen met zeggen. Dus, los. Weet je nog wat dat zijn, de handen? Ja, oh ja, we zijn ook zo tevreden. Ik denk dat Douwe flink... Hoe kan dat nou? Het speel je wat hè? Nee, van Piet. Piet uit de boerderij. Moet je niks terug, dat valt mij mee. Wij rekenen nooit in stikken die we verkopen, maar per kuub. Per kuub. We gaan mooie size een heel kuub verkopen. Ja. Er zijn enkele topmeubelen die we nog over de vierde hier verkeerd. Een beetje brak. Nee, kom met. Ik ben dol uit, ja, Ja, die maakt er wel even op. De ducaten. Ben je met knap Die erbij? Ja, ik dacht wel een knap krachje. Maar die petten hier wel? Ik kom van de kaphal. Maar jij zit niet op de kap. Nee.
Hoi. En de vrouw niet? Die welkom op deze toch wel wat aparte joen. Oren jaren lijnen gewoon van u zo'n joen al uittelt op de bank. Of met 2 voeten op een stoel naar de televisie te zien zonder dat ze het beeld opnamen. Want men hier de rommel merken in de hol. Je zwergheden. Want dat kunnen we zeggen. 24 jaar lang wie het willen werken. Omdat we het nou jerker is te broeken. 24 jaar. En dat is een hele rek. Wat is er een heel verschil in die periode? Die eerste 10 jaar hier we 83.000 wonen, dat weer een gemiddelde dus van, die zo'n kan ik maar uitrekenen, in 8300 wonen. Die tweede 10 jaar weer het gemiddelde al van 8300 wonen oproepen naar 11.200. 1999 weer zelfs een absolute uitrenner. En toen helemaal bij 23.000 wonen, dat hier. Wat een geld. Het geld van jou erbij, en wie dat dan net weet, in goen uitdrukt 13.554 wonen, en in euro's 6151. Het geld van jou erbij, dan kom je op 275.000 wonen uit. Zou om je hem heen, show je hem wat er met die is. De biddler is net meer uit uw dwarpsleven waar te denken. Ga eens dwarpen, ik je dichterbij, ben je jaloers op werven, maar zijn biddler. Die er komen, die er bleun, en die zullen er blijven door op vrijwilligheid. Vrijwilligers, die hebben alle jaren nog eens van het welkom. Het is dus ik goed dat de burgemeester en zijn vrouw, je jong, even in uw midden bij doen. Ik hoop dat we mij jaren, aan 1 uur de dag, want dan is echt die, dat we aan 1 uur de dag een hele mooie jong maken. Ik heet vooral ik nog welkom de man van de muziek, uw bekende Jaapie Kooistra, en ik ben ik tegenwees mij dat 4 jonge mensen jullie in de bar gratis voor u alle werk de bal op. Ik dank u wel. Ik liet de rommelmelk van Joert beschermd door de eren van 2 legendarische werksters uit het verleden. Ze ga ik alle jeugd van papen en ze maken een weerdeoordeel aan. Want ze werden anders aan de gele eken. Kobus en Sitske. Kobus verstoor in november 1969 in België. Sitske in maart 1976 in Bloemkamp te Bolten. Hoe hier naar Kobus en Sitske op de dag van Joert, halve mei 2012, belandt je. Maar naar alle gedachten hadden ze dat wel dingen. Vanaf haar een daaldes plak in het hiernamaals, dat ze vanzelfs voorthenreizen binnen. Zeg Kobus, dat hebben wij honger. Er wie gans volk op een paard. Ze hebben er al geld in bad, dat weet ik niet. Ik geloof het was een beetje op 14.000, 15.000 wonen. Wel gelukkig gaan ze nou wel een paar bijna op de bellen gaan. Als wij er naar binnen gingen, ging ik het hele stukje erbij jagen. Door alle drukte de hen van de leg en dat smakelijk woord verhoes.
Kobus. Zeg maar, oh nee, het is Sietske. Kobus. Zeg maar wij net. Dat wil je bij u zeg net altijd lekker scheren in de hoes. En dan wil je van een goede doen. Als je een toer met ciel komen ze lang plat liggen. Wilt u verstaan nou eens een keer? Van kijk, daar heeft gelijk. Kom, Oranje, we maken van het eerste wat door de praten. Kijk dus hoe hem uit naar in het Leidel aan hier toe. Het bier jij is de hemel vast daar, ja, dan was zomaar weer voor ons. Dan wacht ik er maar even. Ze haast nog een offelijke geer zit in de bedelen zelfs. Ik ben in een nieuwsgierige kant het huis. Ik wil weten wie er al hier naar binnen gaan en wie dit nog kan van vullen. Ja, ik ga de bril net bij. Zo goed. Je negen bent nog beter dan die van mij. En dan was de boel daarom dat ik beter bijhouden de laatste tijd. Zusje, daar haal je master weg. Nee, praat dan net. Die hier de boer voor die naar buiten jagen. Jongen, Klauw, die kan in de steek naar gaan worden. Kom, Ajus van de vlucht. Vijfde moordje en zoon wie er op een paard naar de bedelen. En die had dat boekenboer aan het slaan vanzelf. Een eeuwig en zijn goede man. Wel maar, bleef maar staan. Ze moesten hem eigenlijk even toch een lesje hebben. Gingen ze dat van mij op een wijn al naar dingen. Verrek. Daar staat nog een auto maar deftig vol. Nou ze hebben het nou beleven. Dat ben ik blijkbaar een master en civaal. Hoe heet het dat zeg maar weer? Renken, Walda, Vrijling. Een gewone naam. Kijk, Dijkstra. Nou shit, dat zal erbij steken. Kerst ik zien, Kobus altijd wat bij hem had. Een blom, een zak maar yield. Had er bij de masterskettelingen gehad. Zo'n volk komt oors neer net maar lege hand. Er zal wel wat in de benen moeten hebben. De zin is die het alleen zit, ik kan ze net bij mij komen. Maar bij jij gewoon, kom, oors hebben we jongen en plak mee. Het wie een gezellige dag. Gaan ze dat in uw steek maar uitvoeren. Mevrouw Dijkstra, burgemeester, Bert aanwijzingen. Koning Sietske had de organisatie van de Rommelmelk betrekt een druk complimentje. Daar gingen we net te bereiken. Sarah vinden ze er net mee in haar eerste steken. Maar ze hadden gewoon een skierig maken. Hij ik wat is mijn naam, burgemeester. Dat wij in ieder geval de eerste jaren maar door de tijd kennen. Ik wil jou in elk geval uitnodigen en spreek nou even de goede gemeente of het morgens landvolk, zei ik maar nemen voor. Dank u. Beste mensen, het is voor mijn vrouw en voor mij hartstikke mooi om hier eens even wijze te kennen voor de 24e keer hoe hij van een slim moment zij hem vast te krijgt. Ik heb het gevoel dat het in uren weer voor de 24e keer de rommelmerken houden hebben. Je bent er voor 24 keer in het spierwest voor de middelen, voor dit prachtige gebouw, dit hele mooie gebouw. Voor het gebouw wat voor de mierschep in België een ongelooflijke wichtige functie had. Ik weet dat je allerhande plannen had voor het sanitair en voor de ramen werd nog wat maakbaar had. Er moet in het kader van de arbobepalingen ook nog wat bij. In het kader van de veiligheid mag misschien nog wat gebeuren, want ja, de bron waar ijskenners hadden die binnen, de eerste die binnen nou wat slimmer als een aantal jaren te bek, dat is vanzelf zo. Dus er moet een soort jildbelkoortrommel worden, maar je hebt al lang begrepen, als het doet jilddier, dan mag je net met de gemeente werken, maar bij hemzelf. En het beste bewijs hij nu niet kan leveren, zo is dat. Maar 24 hier, dat is inderdaad feest. Je voorzitter gaat het zijn. En derde moet toch even, nou ja, als het feest is, dan mag je de vlag uit. Nou, de vlag die ging een keer uit. Dat is hartstikke mooi. Maar de vlag jij daar ook naartoe. En toen dacht ik van, voorzitter, hoe komt dat maar die vlag op de toer? Want je hebt natuurlijk een eigen vlag, je hebt een dwarsvlag, hele mooie vlaggen. En er is gewoon één zo'n vlag op de toer, een grote vlag. Van 3 meter breed en 2 meter heet. Zo ongeveer, zo'n vlag. Nou is een dringend door lichaam, met een PMS uit het dwarp. En dan heb ik wel een vlagje bij me, een vlag bij me, voorzitter.
Maar die mag aanstek maar wat mij hebben. Want dat is net de vlag die ik wil aan wil. Ik zou jou uitnodigen willen om even naar boven te komen. Dan krijg je een vlag van mij. Ik beloof jou, je krijgt een volle Ruttervlag. Ja, zo dit is een vlag die is hier van uw members. Ik van jouw members om het samen te zitten. De vlag van mijn heer. Dat is een 2 meter breed, of lang, hoe je dat, 2 meter heeg en voorop een toer. Die krijgen we in het vlag. Nou, van vlug, toen ik nog eens even zeg naar die 24 hier Rommelmerk, toen kwam ik nog zien wat je hier in het dorp verder al in een uitspoken had. En dan heb ik hem naar Sjoen. En toen zei ik nog even wat jou al in het uitspoken had. In die 24 hier. Want je wat werkt dan niet, ga je dat verhaal houden. Wat er al hier gebeurd is in die 24 hier. En dat vertekenen. Die man, wat gaat die al leren? Wat is die hier? Wil je nog even op de stoel zitten? Want mensen, ja, dus dat is even versteld van mezelf. Ik heb niet zo eens zijn van dat monument van vrijwilligheid waar dit gebouw is. Want dat monument dat niet ben we zitten zo'n beetje. Want dat is een ongelofelijke list. Dat nou eens even mij, zorg naar wat die man al in het spoeken had. In zijn actieve leven. Zoals je het over Sieberen van de vlucht had. Die ben is op 8 december 1922 in Grauw. Er is kijk er alleen wat van zijn. En die nou hier in Werkgeer wennet. En je zorgt naar wat deze man in zijn leven uitspoek had voor de minierskip. Dan zit ik als burgemeester van deze gemeente, maar net alleen ik, want ik weet dat heel veel oren, vooral een keer dat ik dat boek, dat ik zit, dan is het werk wat van de vlucht voor de minierskip die had, is van groot belang. Weet ik net overtreffende trappen, maar het is van groot belang. En dat grote belang dat strekt zich uit tot zeg maar, zijn eigen buurt, zijn dorp, maar dat gaat ik nog verder. Het gaat verder omdat het van belang is voor Midden-Friesland en voor heel Friesland. En zijn inzet, zijn jarenlange inzet voor de middel, voor dit huis, dit minierskipgebouw. Ik ga het niet nemen, dit monument van vrijwilligheid. Is daar een bewijs van. Maar ik denk ook, had Jim Vasser dat soort dingen dienen. Dat maakt het dat ik zeg van nou, dat stiegt echt boven uit datgene wat je als normaal veronderstellen mag. Want elk mens zal wel eens een stukje vrijwilligerswerk van de vlucht had heel veel dingen en had dat meer dan normaal dingen en meer dan wat je van een normaal mensje verwacht je mij. En ik brief van de vlucht dat jou in kwarten treden zelfs voorzitter, of misschien is dat wel heel gauw. Heb ik begrepen. En daarom vind ik het aardig dat ik jou zeggen ken dat het uw koningin behaagd had om jou te benemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Van harte gefeliciteerd, maar het is een zeer verzinnen onderscheiding. Dank u wel. Gefeliciteerd. Ik haal altijd wat moeite met deze dingen aan, dat moet ik eerlijk zeggen. U spaken kregen in beroeps. En die lieken lang bij Halbesma werken, die kregen hem niet zelf, maar die ziet op kantoor. Dus zou je spaken, ik had er liever dat ze me Wieks en Riksdaalder jongen naar dat deed. Nou, dat hoef ik net. En toen dacht ik, had ze mij ooit zo'n ding aanbieden, dan zeg ik van nee. Maar nu vind ik het allemaal mooi. Een rommelredder. Nou, en deze die kwam
eigenlijk de helft van de dingen ik wel daar, want ik denk nog wel eens, dat best een brood alleen geweest. En als je er langs nooit over klagen, maar als zij jong wordt, dan denk ik, dit is wel een lange jongen alleen. En ze is jaren alleen geweest. En enkeling zeiden nog wel eens, de beste grauwster. Nou, ik ben inderdaad grauwster geweest. Maar ik viel me vol slijmwerkster. En ik weet niet dat je dat wordt, nou, dik 40 jaar. Maar ik viel me vol slijmwerkster. En ik vind deze medaille komt een beetje op werkendel. Ik dank de burgemeester voor zijn woorden. En misschien mag ik de koningin wel bedanken voor de medaille. Want het is, zoals de burgemeester zei, ons heeft altijd achter Sibren staan. Die wist ik van alles eraan en litten. En ik, wat wij ons hier gaan wij, die gaan we doen. Zijn beide. En als ik nooit je tas in, wil ik nog graag een hele spetsje geven aan de burgemeester. Jo viel mij us om dat het hier moest. Jo hij in de warmest, jo hij sprutsers in de hege heren. Het mat hier, het mat in de werkste bedelen, te midden van een protte vrijwilligers. Dijkstra, daar wil ik je tegen van danken dat dit hier nog samen een slagje komt. Ja. Dank u wel, jongen. Mooi dat je maar je binnen. Mooi, ja, dank u wel. Jongen. Ja, dank u wel. Hey, kerel. Jongen. Wist je dat al? Ja, dat wist je natuurlijk al. Ja. We hadden nog eens zeker. Nou, doe Rick. Nou, dat moet ik ook. Vind ik al je stikken met me. Ja, dank u wel. Ja, dank u. Jongen. Ik wist het wat zeer hier. Dank u wel. Dit is dus het interieur van de Jedderen hervormde kerken. Nou, hier zijn we dus met de toerordening, zij is die werk begonnen. Dit is dus echt de toer zou dan eerst geknapt worden, maar dat weet ik nodig. Er zitten er nog people bellen voor. En dit is dan een begin van de eerste rommelmerken. Toen komen we daar nog het spul in krijgen. Hier zie je de preekstoel in de oorspronkelijke kleuren. En daar kregen mij van geen eeuwige dagen te lanen, want wij spelen niet nooit redder worden. Dus ik moet zeggen dat ik alleen al lang met die stijger daar lang. Hier worden de ruten meningen. En dat is ook wel een aardig verhaal, want ze zitten nog altijd in de mening. Nou, dit is de situatie. Nou, dan greest het jongen, daar ben wij begonnen. Zo ben we begonnen, maar nou. Hier zie je volgens de wanden met de ingang kleed met je jongen al je trok binnen. Maar dit zit dus om de hele kerk heen, deze boven. Is dat de jongen? Ja, de jongen. Doe weer een zwart. Nou, dan
kunnen we bij de stenen nog goed die graafkelder naar Wolken voorbrengen. Piet Mozes. En mijn krootje en Sjoerd Nou dat dacht ik. Jan Bauma. Nee, dat is precies. Nou, dat zit ik net. 24 dus. Voor die vrijwilligheid al hier maken. Frederik Mut en Jan Santema. Daar is nog eens een keer werken en rommelmerken, dan is het toneeldrama en dan is er nog wat op. Dan heb je die stenen alweer nog opstapelen, dus die man moet erbij denken. Een fase verder, dus er komt een mooi rekeloverruim van de oude Friesen. En dan heb je dan toen balstreng erbij, die fjouwer, die wennen je had. Die heel wat voor u erbij zetten. Of van het balkon. Dus je hem nog een keer in zwart-wit dat het boerkel dus al impact had, dat de preekstoel alweer te plat ging het. Jenny van Hensbergen. Hier is we Toes. Op de voorgrond Harmen van der Woude en Frans Hoogstraat. We gaan roenen wat wij en we zitten net voor niks te biddelen. Maar we gaan roenen gaan we wat wij biddelen. En dit is de laatste. En zo zou je even dat wij het nemen en in het programma zetten. Je weer bij komen. Nou, dit weer dan het gedeelte waar wij aandacht voor vregen en nu is het verder aan uzelf om te doen wat we willen. Wat praten, wat drinken, wat voestje